toppers. De verneemste Fries dat jou nog nooit van jet hebben. Hij heeft zijn eigen band, zijn eigen festival. Hij presenteert meerdere tv-programma's, had zijn eigen drankhandel en een succesvolle bioscoopfilm. Net kijk voor de Friese metaalarbeid. Net hier verwachtte dat Emiel bekend worden zou, want hij werkte in een metaal op een scheepswerf. Maar een vierde reis verloren alles. Ja, ik ben op een gegeven moment een jaar op reis geweest naar Australië en had de auto op een kop tikken en omreizigen. En in één keer kwam dat Frieske heel bord in me opborrelen. Ik voelde me eigenlijk, als mensen me vragen waar je komt van, dan vond ik Holland of de Netherlands dekte de lading net. En ik denk dat ik daarom teksten in het Fries, ja, ik had altijd wel wat teksten in het Fries maken, maar gewoon voor de lol. En dit wie ik voor de lol trouwens. Maar toen ik thuis kwam, ik wie weerom in Nederland en ik hier eigenlijk al een repertoire voor mezelf schreeuwen. Nou, toen had ik daar 2 jongens bezocht, 2 kameraden van mij. En een jaar later stonden we al op een groot festival. Hoe kan het eigenlijk dat de Hoenekop populair is bij het Friese publiek? Door de teksten van Emiel. Ja? Ja, natuurlijk. Ja. Emiel die had gewoon een unieke manier om te zongen voor dingen die iedereen kent. Omdat ze gewoon woords zongen. En net dat geef, als ik praten van die Friese artiesten. En die zetten dat dan helemaal naar dat super geef Fries. En Emiel net. Die zong gewoon zoals ik praten. Joh. Iedereen herkent zichzelf er wel in. Dat is het succes van Emiel. Kun je een voorbeeld nemen van een tekst? Bijvoorbeeld Bruinwerker, dat gaat van die kontkroepers bij de baas. Die zegt maar altijd boven een tuutje en slikje en alles wat onder zit skroppen en traapje. En op zo'n manier wat verderop komen willen. Nou, en dat is zo herkenbaar voor een prutte meisje, want daar had ze tot een peer van sokken op een werkvlier. Die had ze achter de armtakken. En dat zijn leuke dingen, vind ik, om noemen ze het. Of bijvoorbeeld een collega was heel goed mee op zittenkist, maar die werd op een gegeven moment voorman. Dus ja, die viel hem dan heel aan de man. En die zit dan op iedereen del en nou ja, dat soort dingen. Of schiet in de baas in tiert. Nee, iedereen kent het worden, best het ontwerken en de maar schieten. Nou, dan ga je even lekker zitten, nou, dan neem je even lekker de tiert. Nou ja, dat soort dingen. Uit het leven gegrepen. Ja, ja zeker. Hoe is het eigenlijk om beroemd te wezen? Ik ben voor mezelf iemand die graag praten met mij. Dus als ik bijvoorbeeld een snackbar inren en ik ben net bekend en ik begin zo aan iedereen te praten, dan denken ze, oh, wat moet die vent oppakken. Maar nu kom ik ergens binnen en is het, hey Emiel. En dat doet mij snack, hè? Hey Emiel. Kijk of, ja, ik is er net, maar ze kennen mij wel. Maar ze hebben wel een gevoel al van, ja, ze voelen zich vertrouwd. En dat vind ik ook vaak wel leuk, ja. Want ooral best ook komst in Friesland, best ik in, hè? Ja, dan kun je het net uitzetten. Ik had wel eens gewoon, toen kwam ik van het podium af. En toen weer de backstage net goed aanschermen. Dus ik kom in die backstage ruimte. Maar er zit eigenlijk een riege van mensen die mij mee op de foto willen. Maar ik kom krijgen van het podium. Nou, dan word ik ook even rust. Maar er is nog een heel riege, dus ik neem mij die op een foto met die en die. Op een gegeven moment had ik me nog. Ik zei, mensen, ik moet voort. Dus ik ren voort. Ja, ik nog krijg achter me een mem en een dochter. Zei die mensen die dochter, je nou wel dat het in het echt een lul is. Nou ja, dan ga je het wel net goed in. Hè? Dus nou ja, je kan net altijd iedereen tevreden stellen. Maar voor mij, ik heb één voordeel. Ik zet zo'n beetje instappen over de grens van Friesland. En dan is het zo'n beetje gebeurd. Dus soms dan gaan we ook wel zijn met de familie uit eten. En dan wil ik even lekker rustig uit eten. En dan zeg ik, nou, we gaan mooi even naar Roden of ergens in Grijns of weet ik veel wat. Dus dat is, ik denk net dat ik het leuk vind om echt landelijk, dat zou ik net wel eigenlijk.